Het Frieske landschap, sjen, roeken, villen en preuwen. Terug te kuieren en te sliepen in de natuur. Dat zie je juist weer op het programma in de expeditie Ontwakend Landschap. Dit landschapsavontuur vond plaats in Nationaal Park de Oude Veen. Het natuurgebied is dit weekend de haardlocatie van het landelijke natuurfestival Fête de la Nature. De deelnemers van de expeditie waren voor de morgen op een speciale wijze wekken maken. En dat wie al om 11:04 van hinnen om op tijd verderop goed zicht te hebben op de zinnenopgang. Een gids van het Frieske Geer leert de groep roen en vertelt intussen hoe de vogels en de 400 verschillende plantensoorten in het gebied. Nevens artistiek leider Marcia de Graaf is de expeditie een ode aan het landschap. Er is gewoon er zijn nog een heel soort mooie dingen te zien, mooie natuur, ook in Friesland. En net als in Wittet of net als in komt er en wij willen mensen graag daarmee naar nemen. Bereid je helaas ook wel een groot deel van uw verskaat kwijt. En wij willen mensen dus zien hoe mooi het wezen kan en dat ze hopelijk dan daarna ook er meer voor zorgen willen, dat we het behouden. En ja, vanzelf willen we mensen een hele magische nacht en morgen aan. Na de kuiertocht zit er nog een premiumtocht op het programma. Werd de deelnemers verder nagepraat door de expeditie. Nou, je bent wel wat meer bewust. Ook toen je vanochtend in je tentje lag. Dat je ook gewoon hoort. De vogels en dat je denkt van nou, wat zal dit zijn? En nu ook gewoon hier dat je zo door het park vaart. Het maakt je wel bewust omdat dat het ook heel kwetsbaar is. Ontwakend Landschap wordt deze zomer nog 4 keer organiseren.